Ik voel de liefde. Dus ja, het is nu 2 maandjes ongeveer uit. Het gaat wel lekker. Op Radio NL wordt hij goed gedraaid, wordt opgepakt. De mensen pakken hem goed op met de optredens, dus daar ben ik wel blij mee. En wordt er al nagedacht over een nieuwe opvolger? Ja, ik ben wel weer aan het zoeken naar wat leuke melodietjes en wat teksten. Om weer wat nieuws te gaan schrijven, ja. Ja, ik zit ook heel eerlijk zeggen de hele dag op YouTube. En dan klik van alles aan. En als wat leuks tussen zit, dan probeer ik wat te schrijven. En ja, zodoende komt er weer een singeltje uit. Er is nog geen Nederlandse single uit over Pokémon, hè? Nou, dat is wel waar. Ik heb het gezien op Facebook. Ik heb nog niet geluisterd, moet ik eigenlijk wel een keer doen. Ben jij zo'n man die inderdaad ook de hele dag op je telefoon Pokémon of andere spelletjes speelt? Nee, ik speel geen Pokémon spelletjes meer. Vroeger wel, op de Game Boy. Nu niet meer. Wat vind je van die gekte eigenlijk? Ja, de mensen moeten het zelf weten. Als ze het leuk vinden, dan moeten ze het gewoon doen. En in plaats van op de computer zitten, komen ze toch weer buiten. Dus ja, het is aan de andere kant ook wel weer goed.